Welkom bij Mensburgen en Verschelden, de podcast en videocast vanuit de wandelgangen van de Wetstraat. Vandaag met een politieke gast van prominente aard, Tim van der Mensburgen. Wie heb je meegebracht? Ik ben daarnet gaan biechten in de kapel van de Kamer. En ik kwam buiten en ik pots daar op een partijvoorzitter die ook stond aan te schuiven om te biechten. En ik zeg, kom, je zou beter meekomen bij ons en uw zonden. Bij ons bekennen, dat gaat veel plezanter zijn. Dus heb ik Wouter Beken mee. Je bent wel langer binnen geweest dan ik. Inderdaad, dat is waar. Maar toch, wat is uw grootste zonde? Mijn grootste zonde? Ja. Je mag nog kiezen als mens en als partijvoorzitter. Ja. Mijn grootste zonde, dat ik niet altijd per definitie uitga van het goede van de mens. Dat lijkt mij wel een nuttige eigenschap in de Wetstraat, zou ik zeggen. Ja, wel, die zonde die heb ik hier ook leren aanscherpen, ja. Ja. Hoe kijk je zelf terug? Want we hebben drie intense dagen hier gehad in de Kamer. Dinsdag de State of the Union van de premier en dan eigenlijk heel het debat erdoor. En nu net de stemming. Opgelucht dat er een meerderheid is? Wel, de meerderheid is hier bevestigd geworden met de stemming. Maar wat ik vooral onthoud uit het parlementaire debat, dat is dat de richting die gekozen wordt, eigenlijk over alle fracties heen wel gedeeld wordt. Hè. We zitten met een probleem als het gaat over onze loonkosten. We moeten daar iets aan doen. Mm-hmm. Daar hebben we in de vorige legislatuur, in de vorige regering ook al aanzetten toegegeven. Dat wordt nu versterkt doorgezet geworden. Datzelfde geldt voor arbeidsmarkthervorming, hervorming in de pensioenen. Omdat dat ook de enige richting is om datgene waar wat echt uitdagingen zijn, zorgen dat die begroting in evenwicht komt op termijn en daarnaast die belangrijke sociale uitgaven, zekerheid geven aan de mensen wat hun pensioenen betreft, de stijgende ziektekosten, daar geld voor weten te vinden en ook zorgen dat die laagste uitkeringen, dat die omhoog gebracht worden. Ja, daar zijn geen 101 verschillende alternatieven voor te vinden. Ja. En men kan dan discussiëren over de hoogte, de manier waarop, de breedte van het verhaal. Maar de richting, ja, daar heb ik weinig of geen alternatieven voor gehoord. Ja. Je bent wel vaak onder vuur genomen vanuit oppositie. Het was vooral CD&V die SPA en Groen hebben geviseerd. Ja, maar als ik ze dan confronteer met hun eigen verleden, dan valt die oppositie en die kritiek valt dan natuurlijk ook wel heel snel stil. Hè. Als we kijken, de sociale welvaart om de laagste uitkeringen, de laagste pensioenen te verhogen. We trekken daar nu in 2015, 2016 950 miljoen euro vooruit. Een alleenstaande gepensioneerde die gaat daar 300 euro op vooruit op jaarbasis. Mm-hmm. Ja, dat is 300 miljoen euro meer dan in 2013, 2014. Men zegt, we tarten aan de koopkracht van de mensen. Ja. Nu wordt er onderhandeld over een beperkte loonsverhoging, maar wel voor een loonsverhoging. In de vorige periode is er gewoon een loonstop aangekondigd geworden gedurende 2 jaar. Dus wij nemen een aantal beslissingen, een aantal moeilijke maatregelen. Die ga ik ook niet uit de weg op de arbeidsmarkt, ook op de pensioenen. Dat is geen plezante boodschap, maar het is wel een noodzakelijk verhaal. Maar het is ook wel een verhaal dat een stukje ook de voorbije jaren geschreven is geworden. En dus niet opeens gaan doen alsof dat men na een jaar volle maagd geworden is in de oppositie. Terwijl dat men in de feiten geen concreet alternatief naar voren weet te brengen. Ja, dat vind dus ik niet wat heeft dan is geen geloofwaardige maagd? Politiek gesproken alleszins niet. Nee. Maar dus ik kom daar wel eigenlijk van niet onder de indruk van Christophe Calvo of Mirjam Kittier die nu een nieuwe SPA-fractie leidt. Wel nee, maar ik heb dat gisteren ook in het parlement gezegd. Hè. 2 jaar geleden, als de sluiting van Fort Genk eraan gekomen is, was het mevrouw Kittier die met een indrukwekkende toespraak toen de premier heeft aangesproken. En ik denk dat iedereen daar toen ook wel wat koude rillingen van gekregen heeft. Mm-hmm. Vanuit een diepe, oprechte verontwaardiging zei ze toen, meneer de eerste minister, vandaag sluit Fort Genk. De mensen verwachten een antwoord. De mensen verwachten een perspectief. Ja. Wat gaan we doen? Mm-hmm. We hebben toen het competitiviteitspact gemaakt en we zetten dat nu verder. We gaan de loonlasten verlagen van 34% naar 25%. Voor de lage lonen gaan we nog verder gaan. In Limburg en in de Antwerpse Keppen doen we met de ontwrichte zones nog 2% extra daarop. Dus er wordt nu volop ingezet op die loonlastverlaging. Ja, dat is het antwoord dat mevrouw Kittier toen verwachtte. Dat is het antwoord dat de regering vandaag geeft. Ja. Ja, en daar zie ik ook wel geen antwoord of geen alternatief voor. Maar wat opviel, uw premier springt daar dan ook niet in. Zegt dan ook niet van, hè, we doen het. Dus eigenlijk, ik zag vooral, als je de verschillende partijen kijkt, jij komt er heel prominent in als voorzitter, als een van de architecten van die coalitie.
Bart de Wever bijvoorbeeld hebben we niet gehoord. Wel, elke voorzitter vult zijn rol in zoals hij denkt dat het zelf moet zijn. Maar ik ben natuurlijk ook wel parlementslid. Het is inderdaad zo dat wij met de partij een aantal keuzes gemaakt hebben, dat we daar ook ten volle achter staan. En als ik dan dingen hoor die ik kan laten liggen, dan wil ik me ook wel in de debat mengen. U hebt natuurlijk ook wel het grote voordeel dat u naast Jules Haldimier zit, waarmee u wel overeen lijkt te komen, als ik dat zo zie van op de tribune. Ja, het is niet omdat je politiek van mening verschilt dat je persoonlijk niet overeen kunt komen met mensen. Dat geldt voor Jules Haldimier, maar dat geldt nog wel voor een aantal anderen. Maar wat ik me daarbij wel afvraag, bijvoorbeeld op een gegeven moment is Christophe Calvo gezegd, ja, zelfs jong CD&V heeft al kritiek gegeven op die tapshift. En dan repliceert u, jong CD&V heeft al meer regeringen ooit in problemen gebracht of doen vallen, denk ik, dan Groen. Heel de zaal, hè, of zeker de meerderheid, dat was een mooie punch. Zegt Zoal dan, fluistert hij naar uw oor, van goed gedaan? Ja, er wordt aangemoedigd, maar er wordt ook afgeremd. Ja? Dit is nu niet het moment om tussen te komen. Oké. Okay. Maar dat moet ondeugd doen dan, in zo'n moment. Mensen zouden dat niet in u zien, denk ik, zo de verbale puncher. Maar dat is mij opgevallen ook al in een paar debatten die we moesten modereren. Of allee, die ik moest modereren, waar u dan in een van de voorzitters was. Duidelijk scherper geworden, zo door een keer een goede tik uitdelen. Ja, maar ik hou wel van het parlementaire debat of van het debat algemeen. Ik vind wel altijd dat het op een zeker niveau moet blijven. En dat het niet moet gaan over persoonlijke aanvallen of zo verder. Maar ik hou wel van het parlementaire debat. Ik vind dat ook de essentie van de politiek. Hè. Dat is het georganiseerde meningsverschil. Je staat in de regering samen achter een project. Maar je zet wel verschillende partijen, je zet coalitiepartners. Ja, maar het gaat soms ook over humor. Over Calvo kan je keihard aanpakken, en dat gebeurt ook wel, maar het gaat zo met één zin zo eens heel je collega helemaal onderuit halen. Dat is toch ook een kunst. Heb je die zin voorbereid? Oh nee, want ik wist niet dat hij jong CD&V ging beginnen. Nee. Ja. Ja. Maar ik ben zelf jong CD&V'er geweest, dus ik voelde me zeker aangesproken. misschien toch even te gronden, er zijn een paar dingen die blijven hangen. Onder andere die suikertax, heel symbolisch eigenlijk, want het gaat over niet zo heel veel geld. Maar toch een vreemd dossier dan. Ja, waarom beslis je? Ja, tax op frisdrank. Oké, kan ik nog begrijpen, maar waarom dan te weinig? En waarom op alle zero cola's ook en zo? Dat krijg je toch niet uitgelegd? Dus laat ook een frisdrank. Nou, het is zo dat minister De Blok bezig is met een plan daarvoor. Dat ook Jo van Deurzen een nationale gezondheidsconferentie of Vlaamse gezondheidsconferentie volgend jaar organiseert. Dus de geesten waren aan het rijpen om te zeggen, oké, we moeten op dat vlak ook wel een aantal maatregelen nemen. Het is wel zo dat in het kader van de begrotingsbesprekingen die naar voren zijn getrokken, maar dat betekent niet dat de volgende fase niet zal komen. Dus daar zal een actieplan uitgewerkt worden, dat zal ook mee onderhandeld worden met de deelstaten. Dus dat staat daar niet volledig los van. Maar het is ook geen geheim, we moeten daar ook niet onnozel over doen, dat er ook wel een budgettaire component aan vastzit. Belasting heeft altijd twee motieven, dat is zorgen voor opbrengst en zorgen voor de gedragsversturing op een of andere manier. Het komt toch wel amateuristisch over als de regering een tax aankondigt en zegt, we weten eigenlijk dat het een domme tax is, dat die niet klopt inhoudelijk, maar we zullen hem volgend jaar afschaffen en vervangen. Dat komt toch graag over. Mensen zeggen dan toch van, waarom niet meteen de goede? Ja, maar de regering moet ook altijd zorgen dat de begrotingen op koers blijven. En in dat kader is er ook over die belasting gesproken. We hebben daar geen geheim van gemaakt, dat is ook zo. We moeten eerlijk blijven naar de mensen toe. Maar het is niet zo dat die plots uit de lucht kwam vallen. Nee. Die paste ook wel in een grotere filosofie die later zal ontrold worden. En het gevoel bij een aantal liberalen dat dit was om hun boekbeeld te beschadigen? Klopt dat? Ik denk niet dat Marie De Blok zodanig onder de indruk is van anderen of zich zodanig plots laat ringeloren om dan in dit soort van verhaaltjes of spelletjes heeft dat ook ontkend dat het geval zou zijn. Ja. Nee, in tegendeel, dat was voor haar een duidelijke keuze, maar een beetje een voorafnaam op een debat dat zal komen. Ja, goed. Ja. Hoe groot was bij jullie de opluchting zaterdagmorgen als je Widder ook ziet komen vanuit de wedstrijd en oké, de regering heeft een begrotingsakkoord, want in de dagen daarvoor hing toch weer wat spanning in de lucht rond die tapshift ook, die uitvoeringen daarvan. Ja, maar veel van de dingen die ik dan zie of lees beantwoorden niet altijd noodzakelijkerwijze met de realiteit die er aan de onderhandelingstafel is.
Vertel, maar wat was de realiteit? Wel, de realiteit is dat daar in de zomer en de voorbije weken hard gewerkt is geworden. Hè. De kritiek van de oppositie, we hebben nog het debat dat we samen hebben gehouden in Gent, denk ik. Ja, dat was jammer, je gaat naar een lineaire belastingverlaging. Hè. In plaats van de focus op de lage lonen, nou, dat was allemaal wind, want er werd gefocust op de lage lonen. Het moest afgeklopt worden op gezette ogenblik. Maar er is door Chris Peters ook zwaar onderhandeld geworden over allerlei dingen waarvan men in de zomer van zei, allee, hoe dom kan men zijn, hè? De BTW op de elektriciteit verhogen, maar niet in de index, maar ze zit wel in de index. Ja. Een lineaire belasting verlaagt terwijl je moet focussen op de lage lonen, maar we focussen op de lage lonen. En dus dat maakt denk ik ook dat de oppositie toch wel wat bleek is uitgeslagen in de voorbije dagen in het debat. Omdat veel van de dingen die dat ze zelf in beweging had gezet of als een kanonnenvuur had afgeschoten, ja, die bleken eigenlijk volledig toe te missen. Ja. Leg eens die speculatietax uit, want dat is wel iets dat veel beleggers denk ik wel bezorgd over zijn. En het gaat dan niet over grote vermogens, maar iedereen die een klein beetje aandelen heeft, ja, die gaat dat ook voelen. Wel, degene die duurzaam beleggen, die hoeven dat niet te voelen. Hè. Dat gaat over mensen die op korte termijn speculeren. Maar 6 maanden speculeren? Het geldgewin en die dat niet doen omdat ze geloven in de groeikracht van een bedrijf of de groeikracht van een onderneming. Hè. Dat zijn mensen die op een langdurige manier hun middelen ergens insteken. Dus als je dat doet vanuit het duurzaam karakter, dan hoeft dat ook niet te gebeuren. Ik herinner mij de debatten hier tijdens de bankencrisis. Dat men gezegd heeft, ja, we moeten die shortselling, we moeten dat wel aanpakken. Mensen die plots gaan beginnen speculeren omdat men ziet dat iets in val is of dat iets omhoog gaat, daar moeten we vanaf, want dat ontwricht ook de reële economie. Wel, dat is daar een antwoord op. Ik denk niet dat we met zo'n tax dan per se de shortsellers en de grote institutionele beleggers en speculanten geraakt zullen, want het gaat toch vooral de kleine beleggers zijn die zeggen van, weer een tax en zelfs daar hebben ze er geen last van, maar weer bestaat die perceptie, de regering pakt weer de kleine belegger en niet de grote fortuin. Ja, maar de regering vraagt inderdaad inspanning van verschillende groepen in de samenleving om één duidelijke ambitie waar te maken en dat is die lasten op arbeid naar beneden te brengen. Dat is ervoor te zorgen dat je bruto minder kost en netto meer overhoudt. En dat met hoofdzaak voor de lage lonen. De lage lonen. En op het eind van de rit gaan die er €149 per maand bovenop. Ja, dat is meer dan een maandloon dat men extra zal hebben. Maar daar staan andere kosten tegenover. Hè? Want u zal misschien zeggen, ja, maar dan de elektriciteit gaat er omhoog, energie gaat omhoog. Ja, dat klopt wel. Maar wij hebben ook altijd gezegd gehad, dit is voor ons een belastingsverschuiving. Hè? Dat betekent dat je werken goedkoper, arbeid goedkoper maakt. En daar tegenover staat dat andere producten duurder worden. En dat geldt voor de ecofiscaliteit, dat geldt voor consumptie, dat geldt voor kapitaal. Dat wordt allemaal duurder om die essentie arbeid goedkoper te maken om dat te kunnen realiseren. Maar de karikatuur die nu de ronde doet is wel dat je maar kunt genieten van dat hogere netto loon als je thuis zit met de lichten uit en enkel nog de voet buiten komt. Ja, maar zoals je zelf zegt, dat is echt wel een overdreven karikatuur. De SPA heeft gezegd, ja, de factuur op de elektriciteit die gaat €10 omhoog voor de mensen per maand. Wel, laat dat nu nog waar zijn, dan is dat €120 op jaarbasis. Als ik de cijfers van de SPA van de oppositie zou geloven, ja, dat is 1/12 van datgene wat een laag inkomen per maand erop vooruit zal gaan tegen het eind van de rit. Maar wat ik me wel afvroeg, is die speculatietax nu een van de dingen waar CD&V hard voor gevochten heeft? Dat is zelfs niet eens een voorstel dat van CD&V afkomstig is. Dat is in de onderhandelingen op een gegeven moment op tafel gelegd geworden. Ja. Zegt u nu dat dat N-VA is die dat dan heeft geïntroduceerd? Of? Maar er is een spreekwoord dat zegt, toen dat de Chilenen na een mijnramp buiten kwamen na 100 dagen, toen zeiden ze wat in de mijn gebeurd is, blijft in de mijn. Dat geldt bij onderhandelingen hetzelfde. Ja, maar nee, u heeft wel gezegd, het is niet van CD&V, dus we kunnen wel een van de vier afvinken. Ik had de indruk dat anderen in uw coalitie dat zo U heeft dus een lijstje gepubliceerd, de voorstellen waren van CD&V en dat stond niet op dat lijstje. Nee. Voilà. Er zijn mensen bij uw partij wel altijd kwaad op. Tegen mij. Maar je stelt een vraag die je zelf kan beantwoorden. Ja, ja, maar ik vind het wel interessant, want het gaat wel over een heel stevige tax voor een pak
mensen die beleggen. Ik ben het niet helemaal met u eens dat het speculanten zijn. Hè? Iemand die 6 maanden zijn aandeel moet bijhouden, ja, dat is toch wel een stevige periode. Dat is toch een beetje arbitrair om te zeggen dat dat geen duurzame beleggers zouden zijn. Dat staat ook in het buitenland, hè? Dus dat is niet iets dat plots uit het niets gekomen is. Ja, maar het komt niet van bij CD&V. Maar wat voor ons belangrijk was, ik kan daar alleen maar een eerlijk antwoord over geven. Ja. Het voorstel zelf komt niet eens van bij ons. Ja. Maar wat wel voor ons belangrijk is, dat is dat de evenwichten bewaard moeten worden. En dat in de vraag hoe gaan we die tech-shift financieren, daar zijn lange discussies over geweest. Daar zijn grote aanbevelingen over. Hè. Het IMF, de OESO, de Europese Commissie. Ga maar door, onze eigen Hoge Raad voor Financiën. Allerlei belangrijke instanties, slimme mensen die een advies hebben gedaan en gezegd dat als je oude arbeid lager, minder wil belasten, als je wil zorgen dat dat goedkoper wordt, ja, dan moet je dat op andere belastingscategorieën gaan doen. Ja. Ecofiscaliteit, gezondheid, ook een stuk uit kapitaal. Wel, dat evenwicht is daar gevonden en dus dat moet ook uitgevoerd worden. Oké. Okay. Wat vond u van de premier? Heeft hij dat goed gedaan de laatste 2 dagen? Ik vond dat hij dat wel goed gedaan heeft, met een zekere rust. Ik denk dat hij ook wilde vermijden dat we in hetzelfde schouwspel van vorig jaar zouden terechtkomen. Met een krijzende oppositie. Ja. Ik heb vastgesteld dat zelfs de oppositie vond dat dat schouwspel van vorig jaar niet voor herhaling vatbaar was. Nee. En dat men liever met een glimlach het debat kon beginnen en met een kwinkslag. Naar de rode draad. Dan met de roepen en de tieren. En u had geapplaudisseerd, ja. Ik was er op dat ogenblik niet, maar mocht ik er zijn geweest, dan had ik wel geapplaudisseerd, ja, natuurlijk. Dat is toch een beetje vreemd dat de N-VA daar niet voor kan applaudisseren? Of? Ja, hier en daar heeft er wel een N-VA geapplaudisseerd. Zoal heeft het echt wel. Ja, dat zou een goede bloed zijn geweest. Ja, nee, oké. Okay. Maar toch even terug naar de premier. Ik had het gevoel effectief dat hij daar toch wat gas... Allee, hij duwde niet het gaspedaal vol in, hij bleef heel voorzichtig. Ja, maar daar zijn denk ik een aantal verklaringsfactoren voor. 1, wat voor het schouwspel van vorig jaar. Ten tweede, ik mocht ook niet vergeten, de premier samen met de vicepremiers en met de belangrijkste ministers in de regering, die hebben nachten onderhandeld. Dat kruipt ook niet in de kleren, denk ik. Dat is politiek, hè? Dus. Ja, en 3, en dat is iets wat we in Vlaanderen nog wel eens vergeten, dat is dat wij dat met een bril bekijken vanuit een Vlaamse context, een Vlaamse publieke opinie. Maar dat is natuurlijk ook wel een premier die zich moet verantwoorden in Wallonië. Dat is voor hem een stuk moeilijker. Hij is in Vlaanderen potglijder dan... Hij staat op nummer 9 pas in Wallonië. Ja. En dus dat betekent dat ook actie en reactie niet alleen over de regering gaat tegen de oppositie, maar ook een stukje gekeken wordt naar de publieke opinie in Vlaanderen, maar ook in Wallonië. Ja. Daar vraag ik mij wel bij af, heeft het dan zin om... Ja... niet voluit voor je project te gaan en te proberen iets te zijn wat je toch niet bent. Ga je überhaupt ooit bij die Franstalige vakbonden scoren als je Charles Michel bent, vraag ik me af. Nee, maar heeft hij ook wel heel terecht benadrukt dat het sociaal overleg voor de hele regering, maar ook voor hem als premier, wel ontzettend belangrijk is. Omwille van vele redenen. Ik herinner mij hier eind vorig jaar het debat na de nationale staking, waarin men zei, ja, mijn premier, wat ga ik nu doen? Mm-hmm. Gaan we ons land laten kapotstaken? Werkgevers die zeiden, ja, maar we gaan dat toch niet lang laten gebeuren, zeker. De regering moet zijn verantwoordelijkheid opnemen, de regering moet tussenkomen, dat sociaal overleg moet opgestart worden. Chris Peeters heeft daar dan weken in geïnvesteerd om dat te kunnen doen. Dat is uiteindelijk ook gelukt geworden. Maar iedereen lijkt die periode plots vergeten te zijn geweest. Maar dat is wel een bijzonder intense periode geweest voor Chris Peeters, maar ook voor de eerste minister. Die wat ons betreft ook niet voor herhaling vatbaar is. En daar is denk ik de premier zich ook zeer goed van bewust. Ja. Hoe was dat dan als Zuhal Demir in het parlement u Chris Peeters aanviel en dan weer naast u ging zitten, zei je dan ook goed gezegd? Of? Dan zeg ik, Zuhal, ik vind dat dat hem niet optrekt. Had je dat gezegd? Wat zijn uw ambities of welke koers kunnen we van CD&V verwachten in dit parlementaire jaar? Want ik onthoud toch een stukje, Chris Peeters naam is gevallen. Een beetje de stokenbrand binnen de regering. Je hebt eigenlijk 2 modellen, hè? Of misschien 3 als je kijkt naar de CD&V-ministers-federaal. Je hebt het gedecideerde ministeriële model van Koen Geens. Je hebt toch wel degene die de forsing af en toe durft te voeren, de polemiek zoekt, dat is Chris Peeters. Dan heb je de derde niet meer.
de derde, zat hij erbij? Pieter de Krem, een beetje de afwezige, afwezige model. Ik heb hem ook niet gezien de afgelopen dagen. Hij is samen met de koning op staatsbezoek in Polen. Ja. Omdat het ook een belangrijk component van buitenlandse handel betreft. Ja, die belangrijke federale bevoegdheid. Ja, maar daar wil ik misschien wel een woordje over zeggen. Ja. Dat is niet een insluitende federale bevoegdheid. Dat is een bevoegdheid waarbij dat het federale niveau dienstbaar moet zijn aan de deelstaten. Dat betekent dat je daar ook niet met de fanfare op kop moet lopen, maar zorgen dat de boel goed draait en goed werkt. En dat is wel het geval. De resultaten die zijn er ook. Die missies zijn succesvol. Daar worden contracten afgesloten. En dus dat is een rol die een federale staatssecretaris van buitenlandse handel moet spelen. Dus we mogen dat niet balieren. En dan vind ik dat je daar inderdaad niet mocht over doen. Terugkomende op Chris Peeters. Ik vind dat hij voor wat de belangen betreft die CD&V te verdedigen heeft. Hetgeen waar wij voor staan, die economische groei, die sociale vooruitgang, dat evenwicht dat daar moet zijn, dat hij dat op een schitterende manier doet. Niet de confrontatie hangen als het niet nodig is, maar wel op je strepen staan als het wel nodig is. En daar moet in de regering. Wij zijn geen liberalen zoals de VLD of de N-VA eigenlijk sociaal-economisch zijn. Mm-hmm. Wij zijn een partij die evenwichten bewaard wil zien tussen groei, economische groei en sociale vooruitgang. En dat betekent dat er soms wel eens stevig geremd moet worden of soms stevig aan de gas moet geduwd worden. Maar ik vind wel dat hij daar goede en schitterende resultaten voor heeft. Nog eens kijk eens naar de kritieken die dat er waren over die taxshift. Het gaat over een lineaire belastingverlaging. Nee, sterke focus op die lage lonen. Ja. Ik kan zo nog een paar van die voorbeelden geven. Wel, dat is alleen maar te danken aan het onderhandelingstalent van Chris. Chris Peeters doet zeer hard zijn best om de regering een sociaal geluid te geven ook. Maar dan vraag ik me af, binnen de CD&V is er soms geen heimwee naar een coalitie van de vorige eeuw, Roms-Rood. Maar in de vorige coalitie werden wij afgeschilderd als een belastingspartij, of een partij en een belastingsregering, die groepo. Ik heb het gisteren ook in het parlement gezegd. Hè. De vorige legislatuur waren de nationalisten die zeiden deze regering die kost aan de gezinnen 400-500 euro. Vandaag hoor ik de socialisten zeggen deze regering die kost aan de gezinnen 400-500 euro. Ja, de waarheid is dat die regering inderdaad een aantal belangrijke beslissingen neemt, maar zorgt dat die begroting op koers blijft, zorgt dat er fundamentele hervormingen worden gedaan. Het was in 2004 dat de socialisten schreven, Frank van den Broeke, Johan van der Louten, van nu is het moment van de waarheid aangekomen om de pensioen te hervormen, om die toekomst voor te bereiden. Wel, we hebben er wel jaren op moeten wachten. Hè. We hebben daar in de vorige regering hervormingen gedaan op vlak van de pensioen. Die trekken wij nu door. Op basis nog wel van het pensioenrapport van Frank van den Broeke zelf, nota bene. En dus op die manier geven we vooral de mensen terug zekerheid en perspectief. Ik vind het niet normaal als jongeren die pas afgestudeerd zijn, als een van hun eerste vragen is, hoe gaat mijn pensioen eruit zien? Ja, mm-hmm. Ik vind het is wel een vraag die leeft. Hè? Wel, het is een vraag die leeft, maar ik vind dat eigenlijk geen normale zaak. Hè? Mm-hmm. Onderzoeken wijzen uit dat de mensen meer pensioen gaan hebben dan dat ze denken dat ze gaan hebben. Maar ze zijn er wel onzeker over. En dus die zekerheid geven van, kijk, als je 40, 45 jaar gewerkt hebt, dan gaat je de zekerheid hebben van een pensioen. Dan kunnen we dat doen op twee manieren. Dat is hervormen en geld daarvoor uittrekken. Deze regering trekt 10 miljard euro uit om de bijkomende sociale uitgaven te financieren. In de ziektekosten, de lage uitkeringen, de bijkomende pensioenen. Wel, dat is een gigantisch bedrag. Dat is hetzelfde bedrag als om het tekort te dichten. Dus in totaal gaat het over een operatie van 20 miljard euro die deze regering moet financieren. En dat doen we door inspanningen te vragen. Ik heb dat nooit weggestoken. Niet in de vorige regering, niet in deze regering. Maar inspanningen omwille van één duidelijke reden. Dat is zorgen dat de mensen opnieuw perspectief krijgen. Perspectief van de zekerheid op pensioen. Perspectief op werk. Perspectief om datgene wat hun ultieme dromen toch zijn van mensen. Hoe kan ik een goede job vinden, hoe kan ik die zekerheid hebben op een dag dat ik oud word, hoe kan ik combinatie arbeid-gezin, hoe kan ik die mogelijk maken? Wel, dat zijn de zekerheden die wij terug aan de mensen moeten kunnen geven. Die zekerheid komt dan toch wel een klein beetje in het gedrang als de minister van Pensioenen zelf niet weet dat de spelindex overschreden is in juni, dat er dan eigenlijk al een indexplan geweest is voor de pensioenen. Dat is toch ook weer zo'n signaal van, tja, als zelfs de minister het niet weet.
Ja, maar belangrijk vind ik daar, als het debat over de pensioenen ging, omdat de oppositie zei, ja, de mensen hebben geen verhoging van het pensioen gekend, terwijl dat gewoon niet waar is. Hè. 1 september zijn de lage pensioenen omhoog gegaan. Voor een alleenstaandig gepensioneerde gaat dat over €308, heel concreet, per jaar. Dat zijn de belangrijke cijfers die we moeten durven zeggen. Ik heb niet weggestoken dat er een indexsprong was. Dus dat is zo. Die inspanning hebben we gedaan, maar we hebben dat wel gecompenseerd gehad. De Nationale Bank heeft berekend dat de totale koopkracht van de mensen, dat die met 0,4% ingekort wordt door de maatregelen, de indexsprong. De indexsprong gaat over 2%. Waarom maar 0,4? Waar zit dat verschil van die 1,6? Wel, dat verschil zit hem in het feit dat we op 1 januari het beroepskostenforfait verhoogd hebben, waardoor dat de mensen bruto niet meer kosten, maar netto wel wat meer overhouden. En dat trekken we de volgende jaren door. Dat verschil zit hem in het feit dat we nu, dit jaar alleen al, 350 miljoen, volgend jaar opnieuw, al samen €900 miljoen uittrekken om die lage pensioenen en die lage uitkeringen, om die te kunnen financieren. En dus, als je de ene kant van het verhaal wil vertellen, en dan ook de eerlijkheid om de andere kant van het verhaal te vertellen. Mm-hmm. En dat is te zeggen dat die indexsprong, die eigenlijk maar één duidelijke ambitie had. En dat was zorgen dat de kosten op arbeid niet naar boven gingen. Dat de bruto kosten niet zouden stijgen. Maar dat we wel netto zouden zorgen dat de mensen meer zouden nodig hadden. Wat ik me soms wel afvraag, dat is meer een positionerende rol, hè? Maar CD&V staat in het centrum, dus de partij waar altijd historisch de consensus in gemaakt werd. Als je kijkt naar de vorige regering, als je kijkt naar de huidige, dan gaat het vaak over beeldvorming en zit er effectief heel veel continuïteit in beleid. Maar bij die vorige regering groepen was er, zeker in Vlaanderen, een geweldig verzet en dat ging dan over symbolen gaan van er is geen meerderheid aan de Vlaamse kant, maar het is een belastingsregering. En vandaag zie je eigenlijk aan de linkerkant in Vlaanderen een soort van woede of een mobilisatie die soms weinig rationeel is. Ik zie de vakbond van uw familie, ACV, die een tool online zet, die wat mij betreft toch behoorlijk demagogisch is, waar je kan berekenen hoeveel dat je verliest. Maar bijvoorbeeld voor zelfstandigen zit er niks in, er zat een heel pak dingen. Ik dacht, ik ga zelf eens berekenen, maar ik had al geen enkele toepassing voor mezelf. Maar ook niet voor mijn familie of vrienden. Dus ik dacht van, allee, dit is... Ik wil maar zeggen, en daar kom ik dan toe, dus mijn punt van, als CD&V zijnde, moet het toch heel bevreemdend zijn om 2 jaar gematrakeerd, of 3 jaar, hoe lang was die roepo? 3 jaar gematrakeerd langs rechts in Vlaanderen en nu langs links. Waarbij de waarheid soms wel echt iets totaal anders is. Wel, maar dan moet je kunnen rekenen op je eigen authenticiteit en je eigen waarheid. Niet op basis van slogans. En u heeft het zelf aangehaald, in de vorige legislatuur was het een grote schande dat er geen meerderheid was langs Vlaamse kant. Eén zetelverschil. Vandaag zegt diezelfde partij, dit is de beste regering die we konden hebben, ook al is geen meerderheid langs Waalse kant. Ik heb zowel in de vorige als in de huidige legislatuur gezegd, er is één ding dat belangrijk is, dat is dat de regering een meerderheid heeft hier in het parlement. Dat is de ultieme toetssteen in een federale democratie. Is er een meerderheid die in dit parlement aanwezig is om die regering op de been te brengen? Die was er in de vorige regering en die is er in de huidige regering. En dus al die slogans, al die verontwaardiging waar dat men achteraf ingehaald wordt door de feiten of zichzelf in tegenkomt in een aantal holle slogans, ja, ik vind dat eigenlijk weinig ertoe bijbrengt. En ik hou dan meer van een partij zoals CD&V die op een authentieke manier zegt waar het echt over gaat, die misschien dan door de slogans wat geconfronteerd wordt en daar wat ongemakkelijk op zeer ogenblik mee moet lopen. Maar op termijn, dan is datgene wat werkelijk wordt gerealiseerd, de zaken zoals ze zich werkelijk voordoen, die zijn belangrijker dan de framing die er op een gegeven moment rondgegeven wordt. Ja, maar ik vind wel persoonlijk, het verschil is in deze regering, is het verzet vanuit uw eigen achterban wel veel feller. De beweging.net die letterlijk over die tax heeft zegt dat het eigenlijk geen enkele waarde heeft. Of ACV die zo'n tool online is, dat denkt van ja, dit is wel van een andere orde. Uw rechtervleugel had misschien in de vorige legislatuur ook reden tot klagen, maar deed dat eerder binnenkamers. En nu heb je het wel heel op de barricade echt. Hè.
we hebben net het vertrouwen gegeven aan deze regering en van de 18 collega's in de federale fractie. Hoe laat ze weer? 18, hebben ze 18 op dat knopje geduwd. Ja. En ze hebben dat ook met overtuiging gedaan, zoals ze de voorbije dagen ook met overtuiging in het debat zijn geweest over sociaal-economische dossiers, over migratiedossiers. Maar nog eens, 18, hoeveel ACW'ers? Maar nog eens, wij zijn geen liberale partij, zoals wij ook geen socialistische partij waren. Hè. Wij hebben in de vorige legislatuur ook vele discussies gehad, ook met de socialisten, over dingen waar we het niet mee eens waren. Maar in de politiek probeert je wel een akkoord te maken om een stuk van je programma uitgevoerd te zien. En als gisteren meneer Calvo zegt, hè, hoe zit dat met uw 3D-plan? Ja. Wel, ik heb het 3D-plan naast deze taxshift naar voren gebracht. Hè. En dat is, we hebben ingezet op lastenbelaging, 3 miljard, het zit erin. We hebben ook koopkracht verhogen, 3 miljard, het zit erin. De welvaartsenveloppe, het zit daarin. Dat kan ik niet zeggen van het programma van meneer Calvo, want daar zit niks in. Daar ging men voor 8, 9 miljard aan belastingsverhogingen doen, om 1 miljard aan lastenbelaging te doen. En dan komt men hier op de tribune zeggen, hè, het is deze regering die de mensen wil belasten, waar zouden die 7, 8 miljard dan van de Groenen van gekomen zijn? Ik ga toch nog even terug naar uw linkerkamer van uw partij, Beweging.net. Je zou toch moeten verwachten dat die kwaadheid, een stukje zelfs de irrationaliteit daarin, de rechtse regering, dat die gaat liggen. Als je dan 4 jaar nog gaat meepakken, heel die legislatuur, dan kom je toch met een probleem. Maar daar heb ik ook gisteren in het parlement op geantwoord. Ik begrijp een aantal emoties als het gaat over onrechtvaardigheid. En die delen wij met de hele partij. Als men zegt, waarom gaat je de lonen indexeren en de uitkeringen, enfin, niet indexeren en de uitkeringen niet indexeren, maar de huren niet indexeren. Waarom niet? Ja. Het is toch logisch dat je het ene doet en het andere, dat vinden wij ook. Als het gaat over waarom belast je, gaat je de woonbonus hervormen en voor de eerste woning op een andere manier de fiscaliteit gaat organiseren en waarom doe je dat niet voor de tweede woning? Ik vind dat ook. Dus ik heb geen enkel probleem mee te zeggen van kijk, daar zitten we eigenlijk samen wel op één lijn. Alleen moet je in een regering akkoorden maken. En er is een akkoord gemaakt over die taxshift. De impact, het belang van die taxshift om onze werkgelegenheid te doen stijgen. Om te zorgen dat mensen aan een job kunnen blijven of een job kunnen weten te vinden. Dat doet daar geen afbreuk aan. En ik vind het eerder een probleem voor de andere partijen. Dat zij maar uitleggen waarom dat die dingen daar niet in zitten voor hun achterban. Want ik ben ervan overtuigd dat ook bij hen veel mensen zijn die zeggen, waarom heeft mijn partij, waar ik de vorige keer op gestemd heb, heeft hij daar nu zo'n positie ingenomen? Ik vind dat hij niet correct en niet rechtvaardig. Maar ik vind dat dat eerder een probleem is voor de andere partijen dan voor onze partij. Maar ik heb gisteren ook wel in het parlement gezegd, men moet het hele plaatje bekijken. Hè. Laat het betere niet de vijand zijn van het goede. En het goede wat daarin zit, om die lage uitkeringen, om die te versterken. De lage pensioenen, om die te versterken. Om te zorgen dat de mensen netto meer gaan overhouden. Eind juli heeft Beweging.net een persbericht verstuurd en daar stonden 4, 5 belangrijke punten in. 1, er moet een taxshift komen. Ze is er. 2, ze moet leiden tot meer koopkracht voor de mensen. Ze is er. 3, geen btw-verhoging. Buiten de elektriciteit die we dan nog in de index laten staan, zitten er geen btw-verhogingen in. Ten vierde, er moet inkomen komen uit kapitaal dat moet belast worden. Wel, daar is. Niet alle voorstellen die wij daarvoor hebben gebracht, die zitten daarin. Maar je kan niet ontkennen dat de beurstax verhoogd is, dat de roerende voorheffing verhoogd is, dat er een speculatietax is, dat er een Cayman-tax is. En kan zo nog wel een tijdje doorgaan. En dus vandaar dat ik ook gezegd heb, ik begrijp een aantal zorgen. Wij vinden het sociaal overleg ook zeer belangrijk. Daar is gisteren nog een incident hierover in de Kamer geweest. Maar 3, kijk ook wat erin zit. Kijk niet alleen wat daar niet in zit, kijk ook wat daarin zit. En weet dit ook te appreciëren. Hangt dat als slogan bovenaan uw fractie? Laat het betere niet de vijand zijn van het goede. Ik vind dat wel een mooie boutade. Ja, ik vind dat ook een mooie boutade. Daar is ook zo dringend. Het is een beetje bond zonder naam al, maar goed. Nee, maar het is ook bedoeld zoals ik het zeg. Ja. Daar zitten veel goede dingen in. En je kan dan kijken naar de dingen die daar niet in zitten. Dat is dan de rol die de oppositie speelt. Maar daar zitten dingen niet in die dat zij de voorbije 25 jaar er ook niet hebben ingekregen. En dus op dat vlak vind ik, hebben ze niet echt veel recht van spreken. Maar is op dat vlak nu ook niet zo groot.
Maar daar zitten wel een aantal dingen in die wel belangrijk zijn, die ook belangrijk zijn voor mensen die oprecht zorgen hebben over hoe gaan wij de armoede in ons land te lijf gaan. Hoe gaan we ervoor zorgen dat we de welvaart hier kunnen behouden? Hoe gaan we ervoor zorgen dat we het sociaal model kunnen weten overeind te houden? De beste manier om uit de kansarmoede te geraken, dat is zorgen dat je een job hebt. Het aantal mensen dat leeft van een uitkering en in armoede zit, is 8 keren groter dan de mensen die aan het werk zijn en een inkomen weten te genereren. Iedereen is het daarover eens, vriend en vijand, of je nu van de linkerkant, de rechterkant, van de bovenkant of van de onderkant bent. Iedereen zegt, mensen aan het werk zetten, dat is het beste antwoord om mensen die in armoede leven, om die een perspectief te kunnen geven. Wel, daar maken wij nu een absolute prioriteit van. Maar dat wordt al jaren gezegd van armoedebestrijding is een prioriteit. Maar als je dan deze week leest in de grote steden dat er weer het aantal kinderen dat in kansarmoede wordt geboren is alweer flink gestegen, dan loopt de politiek toch altijd dat probleem achterna. Ja, dat is ook een belangrijke uitdaging. Maar het gezinsleefloon is met €260 per jaar. Laten we dat nu stijgen vanaf 1 september. Dus we geven daar ook antwoorden op. En zo kan ik nog wel een aantal voorbeelden geven om te zeggen. En is dat antwoord volmaakt? Is het voldoende? Nee. Maar het is wel noodzakelijk. En we gaan dat in 2015 doen, we gaan dat in 2016 doen, in 2017 en in 2018 doen. Oké. Okay. Nog eentje. De ambities voor dit parlementaire jaar, want daar heb ik het niet echt over gehad vanuit CD&V. Wat wil je verwezenlijk zien zo? Ja. Wel, er zijn nog veel dingen die op de plank liggen, hè. Veel dossiers die op de plank liggen. Denk aan defensie, pensioenen, NNBS. Ik zou nog wel een tijdje kunnen doorgaan. Maar wat ik de belangrijke ambitie vind voor deze regering, dat is goed de vinger aan de pols houden en zorgen dat datgene waar dat die regering voor gemaakt is, zorgen dat mensen opnieuw een perspectief krijgen. Werk, werkzekerheid, die jobzekerheid. Dat de mensen goed wakker houdt, want daar is het uiteindelijk wel om te doen. Ja, maar als politicus, als regering heb je daar toch zo weinig impact op. Als je kijkt naar gigantische megabedrijven als AB InBev, Volkswagen, Coca-Cola, die schuiven met fabrieken. Dat is al miljoentjes zijn. Ja, maar daarom dat we met deze regering ook inzetten op die KMO's. Er is een belangrijk KMO-pakket, de eerste werknemer gratis. De eerste 5 wordt nu uitgebreid tot de eerste 6 met een lagere belasting op arbeid die daar wordt opgeheven. Vroeger was het beperkende tijd, dat maken we nu onbeperkt in de tijd. Ik ben er rotsvast van overtuigd dat kleine en middelgrote ondernemingen, dat de toekomst van onze werkgelegenheid is. En dat vind ik ook een juiste keuze van deze regering, om te zeggen, in eerste instantie zetten we daarop in. Als je kijkt naar het potentieel en de groei van deze KMO's, dan geloof ik daar ook rotsvast in. En voor u persoonlijk, want dat hebben we ook nog gehoord, 40ste levensjaar, wat zijn de ambities? Er nog een jaar bij doen. Ik krijg de zin om af te sluiten bij levende welzijn, zoals we schijzen. Maar... Nee, goed, hartelijk dank, Wout. En Tim van der Mes.